De slotten bin vannacht veroren. Het personeel dat al kwam, kon de Grutte productiehal dan ik net meer in. Noppert had Grutte financiële probleem. Zo'n 2010 is er al 2 keer een sociaal plan al praat. Huisbank de Rabobank zou een derde plan opkit ha, om de financiële problemen nou te grut binnen. Het bouwbedrijf is simpelweg minder wurg als de leningen die uitstaan. Een van de grote problemen van het bouwbedrijf is op dit stuit dat ze te volle groening bezit hebben. Er wordt kwalijk verkocht, er wordt kwalijk bouwd. Alles lijkt een beetje stil. En dus moet er afschreeuwen worden. En afschreeuwen, dat kost geld. Het personeel hier dit net verwachten. De meesten werken als schoften bij het familiebedrijf. Het personeel van Noppert wil net voor de camera reageren. Ze zijn al je schokt door wat er gebeurd is met het bedrijf. Geen één hier het verwachten, want het lieke al je zo goed te gaan. Het is nou drop of dronder. De vakbonden hebben Rutte zwaar genoeg het uitbetalen van de leningen. Tak om weken slag het dat nou alle gedachten nog al. Daarna is het maar de vraag of er nog genoeg geld is.